Beste meisken, zitten Jim al klaar. Hier komen wij nog één keer aan. Ziek je nou maar, plak, er komt nog meer. Want daar is er weer, Neil! En dat is Paul. Wat wij alweer beleefden, Jim in 2 kwartier. Waar kennen we de prijs op helje, is dat net te vier? Sa humor en spanning, die komen eraan in Dogget. Van Frieske Jan. Neil, wat is er beeld schoon uit. Nou, doe ik, Paul. Geweldig. Dankjewel. Welkom mensen thuis. Ik wat mooi dat je hem zorgen naar de laatste aflevering van Dochter van Frieske Jan. We hebben nog één keer de kans om hilarische en komische televisie te maken. En dat zullen we zeker doen. Ja, en het rijdt lekker, dus wat kan dus nog gebeuren? En om de spanning erin te houden, hebben we nog steeds variatie om gasten, muziek en speeltjes. En je maakt natuurlijk ik naar de ontknoping van onze geweldig spannende dwarpskrimi Rabarbersjen. Ja, en er kan natuurlijk nog steeds reageerd worden op www.frieskepjelm.nl of op de Twitter. Broek hashtag #DienDwarpTolve. Lid daar een berichtje achter. En ja, dat vinden we gewoon hartstikke mooi. Ja, ik hier nog een berichtje van Paul. Van Map Schepers, dat is de directeur van de Squal in de Wielp. Die staat zelf voor de klasse de hele week om uw juffrouw Lucia, dat is Heidi, de kans te gaan om je televisie te maken. Even een applaus. Ja, super. En wij wensen hem voor nou een heel noffelijk laatste jaar hoe het daar. Ja, maar nu gaan we eerst naar de muziek. Ja, want deze laatste uitzending beginnen we weer met muziek. En ja, je hoort een heel mooi optreden van Evelien. Evelien, hallo. Hi. Hey, juist weer op de radio op Omroep Friesland. Hoe wie dat? Ja, dat was hartstikke leuk. Weer eens een keer wat oors. Ja. Hey, en nou hast ik al een keer meedoen aan Idols. Hoe ging dat? Ja, ik ben net teruggegaan. Waarom net? Ik hier een verkeerd versje uitgekozen. Die hier is al 100 keer, ja. Dus ja, toen mocht ik net terug. Onbegrijpelijk. Hey, lid u jaren dat ze daar Oegrieselijk biedt verkeerde einhoorn. Dames en heren, hier is Evelien, die het nog mooier zongt dan dat ze eruit zit. En ze werd begeleid door het multitalent Marco op gitaar. En ze zongen Fire to the Rain. Were far too weak to stand in your arms without falling to your feet. 'Cause there's a side to you that I never knew. All the things you'd say, they were never true. And the games you'd play, you would always win. But I set fire to the rain, watch it pour. Touch your face, let it burn while I cry, 'cause I heard it screaming out your name. Wanna lay with you, I could stay there, close my eyes, could you feel forever, you and me together, nothing gets better, 'cause there's a side to you that I never knew. All the things you'd say, they were never true. And the games you'd play, you would always win. But I set fire to the rain, watch it pour inside, touch your face, let it burn while I cry, 'cause I heard it screaming out your name. I set fire to the rain, and I threw us into the flames, where it felt something died, 'cause I knew that was the last time. Sometimes I wake up by the door, that heart you caught must be waiting for you. Even now when we're already over, I can't help myself from looking for you. I set fire
name, your name. I set fire to the rain and I threw us into the flames. When it felt something dying, 'cause I knew that was the last time. Last time. Oh, no. Let it burn. Oh, let it burn. Let it burn. Geweldig, geweldig. Zo zie je maar dat alle televisie net goed is, want waar let zo'n Frammerskanaal net er ook in? Dat begreep je dan net. Ja, en zijn laatste uitzending zit natuurlijk vol met al die spannende ontknopingen. En we gaan naar de eerste spannende ontknoping en dat is de ontknoping van uw speeltje. Ja, we gaan een vreemd speeltje, Joert Paul. Oké. Tampon 4 spuien. Wat hè? Tampon 4 spuien. Je wist wel een tampon, die maakt dan in, hè? Ja, nou, Zo'n ik denk dat ik het wel begreep. Ik zit het van de mensen thuis even uitlezen. De bedoeling is, we hadden er een bak vol met tampons. En die tampons, die doe je hem aan in de moelen. En die maak je hem zo 4 mogelijk voor het spuien. En ik zie hier bij de 2 finalisten. En dit is net samen wat. Marianne Brink, hast er wat zin in? Jawel. Heel goed. Hast u wat voorbereid? Nee. Een Lootje van Veen? Ja, ik heb er geen zin in. Nee hè, ze is toch wel mat hè? Neil, hast u nog een bemoedigend wutje? Zoals toen alleen nog dat kist? Nee. Nee? Maar ja, die vrouw, je bent tampons wel wend, toch? Ja, dat is weer. Ze zijn al boven de tol, wat redt Ja. hier? Nou, dan gaan we los, want waar het 4 spuit met de tampon, die had het speeltje gewonnen. Arwin, nog 1 keer jongen. 3, 2, 1, los! En daar zijn we onderwijs. In die geweldige finale, Marianne Brink had de eerste vos met een lotje. Die komt volle verder. Ja, de lijst achter Marianne Brink. Dit maakt verder, dit maakt botter. Dat maakt hebben Peter en Heidi in de tent. Kom op! Kom op, dat maakt verder. Goed zo, Lotje. Du bist heel veel kom. Marianne Brink, verder. Goed zo. Ja, Lotje die had er nog echt een techniek in. Marianne Brink, toen nou van Sam wist het net. Je maakt hem verder in de moeilijk waan. En dan, wam, heel goed. Kom op. Kom op, kom op, kom op. Dit is die finale. Het gaat ergens om. Je krijgt je zo'n mooie prijs aan. Je krijgt je speed. Toen Lotje, er lijkt nog steeds voor. Dan kies nog een stukje verder komen. Net over de lijn heen met de fot Marianne Brink aan. Dus disqualificeerd. Kom op, hoe lang gaan we nog? Hoe lang gaan we nog? Ik zeur naar uw scheidsrechter, maar we kunnen nog even terug in, zeg ik. En dit, toen maar lotjes. Toen verder, en wat botter. Jongen, 8, 7, 6, 4, 4. Stop. Oh. Paul, het liedje krijgt de heren moezen. Geweldig, geweldig. Wij gaan nu naar de ontknoping, naar onze zindere ontknoping van de dwarpskrimi. Hoe zou het met Tine gaan? Hoe zou het met Barbie gaan? Wie weet het antwoord? Nee, rabarber! De soepers. Hoe is mijn Barbie? Ja, ik weet net zo, ik ben net zo best wel, denk ik, weet het net. Bijna gedaan, hè. Zo gaan we nooit kaart spelen. Lekker, hè? Bedankt, jongen, voor de prijs. Ja, mensen even opletten, het is voor een goed doel. Even kijken jongens, een voetbal, een wieg, een weeskaal, een bedje. Kom maar jongens, alles voor €1. Kom maar hier jongens. Oh, Barbie. Oh, nee, wat is dat ben. Oh, wat ben ik lief.
hier van de ween afvallen. Ik ga haar phone. Was er maar goed oppassen. Ik zal er goed oppassen. Ik de acteurs weer goed natuurlijk. Hè? Ik bedoel, we hebben natuurlijk Arwin. Beroemd en berucht. Precies. Ja. Tine Verzijl. En Ja. Tine. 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 Tine is Wikkie. Waar is Tine? Tine? Tine. Tine. Opziekje. Ja, wat is Tine nou? Die zeker zit hier man in de auto. Hoi, wat is dat nou? Ja, oh. Tine, wat is nou? Barbie, wat ben ik blij dat dit een droom weer. En wat een spectaculaire ontknoping van uw dwarfskrimi Rabarber. En sjuggens wat we hier staan naar de hoofdrolspeelster Tine Jeensma. Tine Jeensma. Ja, geweldig. Want wat had jou de gemoederen bezig gehouden hier in het dorp? Ik heb nog nooit in mijn leven tegenkend. En gelukkig wie het maar een droom, hè? Ja, het weer gelukkig een droom, ja. Daar ben ik blij om. Ja. Want als je het net goed kan. Tine, vond je het leuk om te doen? Ja, wel ja. Ja, wat vond ik mooi. Ja, wel. En het vergt natuurlijk een hele prototype. Kon je wat makkelijk vrij krijgen van het werk? Nou, het voelt net taai, hè. Ik ga minder baas. Hey, Tine, Had Jelle wel op de eten krijgen deze week? Het is al je nog goed gang met hem, ja. Oké, Het is goed gang. mooi. Dat weet je hem, maar hij zit er wel ook. Ergens. hey, we willen natuurlijk net samen voortgaan litten. En daarom hebben we hier de beroemde compositie. Of Joods is een competitietekening. En die krijg je van u eens. En een bosje bloemen natuurlijk. Nou, wat mooi, hè. Alsjeblieft. En jou had nog een heel hartelijk applaus, dames en heren. Tine Jeensma. Tine Jeensma. En dan komen wij hier aan bij de uitslag van het Bij de speeltje. uitslag van het speeltje. Arwin. Loodje had won. 4 meter 30 met de pons 4 spelen. Oh, ongelooflijk. Het is een geweldige prestatie. Maar dan moeten we toch eerst even naar de verliezer ta. Want dit is wel sneu, Marianne, hè? Ja, ik vind het schande, maar ik ga mijn best doen. Ja, en toch is second place first loser. Nou, bedankt. Alsjeblieft. Maar ja, alle eer natuurlijk voor uw winnares. Loodje van Veen. Famke Sjödoekruis. Het is een fantastische bokaal. Dat stellen de Friese Pjelster Pjellen voor. Hoe blij het best ook? Ja, heel blij natuurlijk. Ja. Hey, en waar komt dit ding te staan? In de gamer. Een prominent plakje. Hey, Famke, hey, komt dit daar? Hartstikke gefeliciteerd. De winnares van uw speeltje, Loodje van Veen. Applaus. En dan komen we hier bij de volgende. Dan gaan we weer vlerende doorheen. Je hoort Sibren, jongen, wat je een minuut. Ja, vist je? Ja, dat vind ik. Hoe ken je dat? Dat zal ik je vertellen. Wie 3 uur van mij toen zei de werker van Sibren actie. En waarom wie dat? We hier nieuw rommelmerken en die begon vrij betierd. Nou, dat komt mooi uit, want dan moet ik die krek wat doorvregen. Hey, je mag een van de morgen dus rommelmerken horen. Waarvoor? Wat wie het doel? We hebben 2 doelen in Roemenië en een project in Indonesië. Super. En dan moeten we natuurlijk alle weten hoeveel geld dat opbracht. Dat zal ik je vertellen, maar ik wil eerst alle vrijwilligers in bedanken. En dat had het bedrag opbracht van €6.000. €6.000. geweldig, €6.000 van geweldig. Roemenië en Indonesië. Geweldig. Ja, dat is zeker een applaus gebeurd. Hartstikke mooi. Geweldig. En naast mij zit René van der Wier en Menno Veenstra. En waarom ben je hier? Nou, ik denk dat omdat we weer met Vereniging kampioen worden. Daarvoor staan we hier. En waarin kampioen? Met voetbal in. Met voetballen, oké. En wie dat een huddenstrijd? Ja, dat weer een zware strijd. Maar En- de laatste wedstrijd is het toch de goede kant op. Zelfs nog op de laatste wedstrijd won. Ja. Hey, en Menno, nou zitten ze altijd in mij, van dat je kampioen willen, dan mag je wat extra doen als de rest. Wat had je meer die als de orenploegen bij je in de competitie? Zou ze 1 punt meer hebben als de orenploegen. En nou, misschien een beetje meer best meer doelpunt maken. Hey, wij zijn echt oegrieselijk rustig op Jim. Ik bedoel, de voetbalclub van uw dorp, RWF. En daarom hebben wij, ik van Jim en van de rest van het team, een fantastische bokaal. En jongens, ooit u volle succes in de derde klasse. Ga ervoor. Applaus! En dan, Sjors, de hele week. Ik ken net zijn hut, Paul. Ja, op die radderige haak. Ja. De hele week keihard hier aan het schilderen geweest, aan het fantastische decor. Is het? Kijk op die kleren, hè? Ja, inderdaad, zeker. Vertel even, wat had je voor moois maken? Nou, dit binnen de Friese Piaon. En
dat is de Frieske Pjellen, Nama Frieske Pjellen, dus die ontstond dus zo'n beetje. Wij praten nu even over 1600 op de grens en Friesland. Grens en Friesland, raar hè. Grun. Daar is nu een kuierpaard en daar staan nog een paar Frieske Pjellen. En daar weer vroeger een skans. Ja, en daar hebben ze die pjellen bij zetten. En dat weer dus Friesland, de grens. Wie toen net zo blij met de buitenlanders kennelijk. Nou ben we daar volle wiezer mee. Maar dan kon je dus bij Friesland ophouden. Hey George, het resultaat is geweldig. Hartstikke bedankt. Wat gaat er mij gebeuren met dit schilderij? Ik had geen idee. Misschien bij de ingang van het dorp of zo, hè? Ja, misschien met de meesten die het graag hebben willen. Let een berichtje achter op Twitter of op het gastenboek. En dan kun je hem daar een bod op doen. Ja, en als het geen wetterverse verf is, dan hoeft dat net. Nee. Hey, dan is voor u nou de tijd om het stokje letterlijk oer te gaan aan het volgende dorp. En hier hebben je 2 mensen uit werk hier. Welkom. Welkom. Hey, hier is die stok. Alle dorpen hadden wat mij uitfretten. En wij hadden ook wat moois met die Neel, hè? Ja, wij hadden er een gitaar van maken. Want als je Frieske Pjellen googelt, staan wij onder andere bekend om het Cross Guitars Festival. En dan hebben we op Twitter en op ons gastenboek vregen voor een naam erop. En had Greta Bouma betocht de Frieske Pjelste rockstok. Dus dat staat erop. En die willen we hier graag oerhandigen. Wij zijn zonnig op en doch er ik nog wat leuks mee. En daarnaast hebben we hier, dit ik nog oerhandigen, die smakken terug de band in het dorp. Nee, Paul. Trom mee. Ik Ja, kan dat een is hele ik, beetje zitten tekenen. Ja, dat is ik, de band uit het dorp. Oh, nou. Hey, kun je hem een liedstipje van de sluier oplichten van wat je hem dwaan beginnen? Oh, nou, dat klinkt maar... Ja, oké. Dat wil ik wel. Nou, die meesten, die hebben hier, ja, ik nog. Peter en Heidi. Ja, dag Paul. Ja, je hem voort? Ja. Wie gaan weer naar Duitsland? Ja. Je mag zelfs de koelen dicht maken, dat valt me 100 punten mee. Ja, dat zijn we toch? Ja, dat maar niet. Je ziet net Freek had nog je printje. Oh, prachtig Freek, een motor, geweldig. Ons gemaakt, Freek. Dat is zo Dank je jongen, dank je. En toen had er weer een vriend bij. Oh, nou, verfrommeld in de Hey boezem. Peter en Heidi, goeie reis. Hey, dank je. Jongens, nou, voorzichtig hè, voorzichtig. Oh, meeske, gries me aan. Nou, daar is ze. Neil. En dan zit het er nou echt bijna echt hier een dal op. Maar dit is een competitie, dit is een speeltje. En wij moeten de meesten toch even vertellen. Als wij winnen die €10.000, wat gaan we er dan mee doen? Nou, dan hier we in de Holle, in onze naaie brede squallen. Daar komt het naaie dorpshuis in. En dan wonen we voor de €10.000 wonen we daar een mooi podium. Met lucht en professionele loot en zo. Dat wonen we voor de €10.000 doen. Ja, en het is natuurlijk een speeltje. En wij vinden dat we winnen matten. En wij willen heel graag winnen, maar misschien gebeurt dat wel net. Maar ja, wat zou het toch mooi wezen als we aan als Frieske Pjels dus eens een keer ergens komen, bietscootjes zien, bij een eventuele Elfstedentocht of op een mooi plakje in onze prachtige provincie. En dat je dan met mensen kunt praten. En die mensen kunnen zeggen van, hé, waar komst u wij? En hoe zei je het Frieske Pjels? En die mensen zeggen dan van, hé, is dat net dat mooie dwarpje van Freek de Prinsjeknipper? Of dat dwarpje van al die muzikale mensen, van Anouk tot en mij blazen. Dan gaan wij gewonnen, Neel. Ja, of ze zeggen dat ze daar zeggen, Paul, hoe gaat het met Neel? Dat zou ik leuk vinden, als ze dat dan zeggen. Dat gun ik daar van harte. Maar ik wil nog wat zeggen. Diana, Henk en Griet, werken wie de prijs op helje is dat ik te vier. Of is dat wat te voorbarig? Nou, een beetje zelfvertrouwen mij. Ja. Hey, we gaan er nou aan en echt uit. En je gaat een hele protte mensen hier om mij werken. En dat is... maar er zijn toch 2 mensen die er even speciaal uitlichten willen. De motor achter het hele geheel. Annette List, kom er maar even bij. Ja. En als Annette List de motor is, dan is Han van der Molen de turbo. Dus kom er ik maar even bij. Ja, zeker, zeker. Geweldig, want dit zijn de mensen die achter de schermen bulten werk verzet hebben. Ja, echt werkelijk niet bedankt. U steun en toeverlaat. En daar krijgen we een prachtig bosbloemen voor. En we gaan eruit, Neel. Hoe kent ik hoor mijn muziek? En champagne.
En hoe doen we dat? Laat iedereen er trouwens bij komen. Iedereen die er Iedereen die mij kom opmaakt, maar. kom maar. Want, Champagne feest. We hebben hier een grutfeest. We knallen eruit. We gaan nog een geweldige barbecue. Kom er alleen maar bij. En we gaan natuurlijk uit hoe kindertikoers met muziek. En het domme, dat liet we de jeugd aan. Want de jeugd had de toekomst. Ik en Frieske Pjel. Ja, En zij zeker. zongen het Frieske Pjelste lied. Zeker. Meisje, bedankt alweer. Bedankt alweer en proost. En het Frieske bloed voltrokte hier in Rint. Der west altijd thuiskomst. En dus de jaren altijd toekomst. Is dit het dwarp? Het dwarp dat meesten wint. Hier houden elk wel van vertier. Ja, heerlijk. Hier zocht net in op een kwartier. Ja, het is nog boeren of bassen. Het is de langste en de kwatste. Zo is het nou. En zo is het al, zegt ze hier. Hey, hey, Frieske Bjellen. Wat een dwarp